Zes dagen lang is het fietsen in de rij. Ik bezoek op dit moment de meest opmerkelijke sportaccommodatie van de regio. Dat is Rules for Health, een centrum inmiddels van wellness. Sportaccommodatie voor zowel professionals als serieuze sportbeoefenaren. En dat blijkt wel omdat hier het team H2H trainde voor de Tour for Life ten bate van Artsen zonder Grenzen. Daar gaan we straks mee praten. Deze zaak valt hier op door, zoals ik al zei, zijn inrichting, zijn accommodatie en vooral de professionele apparatuur en aanpak. Ik wou graag een gesprek eerst voeren met de initiator, de grote oprichter hiervan, Roel Bos. Hoe lang ben je gevestigd hier nou? We zitten hier vanaf 1 september 2008, dus dat is 5 jaar. Dit was jouw grote wens, hè? Een zaak als dit? Ja, ik denk dat dat de toekomst eigenlijk van de gezondheidszorg zou moeten zijn. Hè? Dat je die zaken op elkaar afstemt en dat je het hele, waar iedereen tegenwoordig over heeft, lifestyle. Nou, dat zijn wij 5 jaar geleden eigenlijk al begonnen. Jongens, oké, je moet je levensstijl aanpassen en daar mag een stukje ontspanning bij zitten. Maar ook een stukje inspanning. Je moet ook voor jezelf zorgen, letterlijk en figuurlijk. Ja, daarnaast is het dus ook zo, dat heb ik zelf een keer aan de lijve ondervonden en ik ben hier wat dat betreft bijzonder goed behandeld. Er zijn nogal wat ergonomische factoren, mensen die verkeerd zitten, mensen die verkeerde werkhouding hebben, daar komen nogal wat klachten uit voor, die behandel jij ook, hè? Ja, dat doen we zeker. En je hebt nu, vorige week was er geloof ik een publicatie van orthopeden, dat ze zeggen, jongens, het gaat niet goed met onze jeugd. Vanwege de iPad-rug heet dat tegenwoordig al, dus die kromme ruggen die ze krijgen, omdat ze de hele tijd of voor een beeldschermpje zitten of voor een iPad. Ja, dat gaat op een gegeven moment dus gewoon helemaal fout. En er zijn kinderen die zijn 13, 14, 15 jaar en die hebben de rug van iemand van 50. Ja, ja, dat is een nieuwe ziekte aan het worden. Is dat, ik heb er geen verstand van, is dat RSI of niet? Nee, dat is geen RSI. RSI dat is eigenlijk een term zoals ADHD en al die andere moderne termen die ze overal opplakken. RSI bestaat al niet meer, dat heet tegenwoordig kans met een C. En ja, dat is een grote verzamelbak waar alles in gegooid wordt. En je moet dus echt heel specifiek kijken naar de verschillende symptomen die iemand heeft. En dan moet je er pas een naam aan geven. In de rij, 6 nachten lang, een hels lawaai. Wat een spektakel, wat een feest in Amsterdam, wordt weer gereest. Ja, we zijn hier in het crème de la crème van Rules for Health, waar zo'n 25 fietsen opgesteld staan. Met 4 opmerkelijke renners. En ik wou wel zeggen, heel opmerkelijke renners. Want we praten over het team H2H, H2H. Die hebben de Tour for Life gefietst. Een tocht van hoeveel kilometer, dat horen we straks. In ieder geval kwamen ze uit in Valkenburg. En het was ten bate van Artsen zonder Grenzen. In het kader van deze wielrennersport, want je moest wel wat voor nodig voordat je zover bent natuurlijk, wil ik een citaat doen, de eerste zin uit het beste boek over wielrennen, wat ik net ook al gehoorde, een van de heren die hier fietsen, van Tim Krabbe, de renner. Mijn weer, logère, 26 juni 1977. Warm, bewolkt weer. Ik pak mijn spullen uit mijn auto en zet mijn fiets in elkaar. Vanaf terrasjes kijken toeristen en inwoners toe. Niet wielrenners. De leegheid van die levens schokt me. Ja, we zien hier 4 renners op een rij, naast elkaar, droogfietsen heet dat geloof ik. Maar jullie waren met veel meer, Emiel, of niet? We waren in totaal met 12, 9 fietsers en 3 begeleiders. En 12 was dus één team? Ja, was één team, het H2H-team. En waren er verder nog andere teams? Ik bedoel, hoeveel mensen in totaal fietsen die tocht? Als ik het goed zeg, 680 deelnemers, oververdeeld over hoeveel teams, Peter? 64. Totaal waren er 550 renners en denk ongeveer 200 vrijwilligers die mee waren. En die startten allemaal op hetzelfde moment of was dat verdeeld? Allemaal tegelijkertijd in Bardonecchia in Italië. 8 dagen lang. Elke ochtend vroeg op en tegelijkertijd starten. En dan fietsen jullie over Zwitserland, Duitsland? Ja, Italië beginnen, daarna Frankrijk, een stukje Zwitserland, dan weer Frankrijk in. En eigenlijk Frankrijk tot in het noorden, tot we de België binnenrijden. Frankrijk is het echte werk, of niet? Behoorlijk, de Alpen vooral. Ja, ja, ik las in dat boek van waar ik het net over had, van Tim Krabbe, je hebt klimmers en je hebt dalers. Is dat werkelijk zo'n verschil? Ja. Nou, en er is zelfs nog een derde type, en dat zijn jongens die niet kunnen klimmen en niet kunnen dalen. En die hebben een probleem. Maar het is zeker zo. De meeste jongens die goed kunnen klimmen, die hebben vaak wat meer moeite met dalen, zijn vaak ook wat lichter.
En de zwaardere types, ja, die kunnen vaak wat makkelijker dalen. Moet ook wel, kun je wat goed maken. Wat is het moeilijkst? Want ik had begrepen bij de wielrennerij dat dalen het moeilijkste is, of niet? Zeker weten. Het is niet mijn ding. Dat is aan hun besteed. En is dat een kwestie van angst? Of? Ja, dat is zeker een kwestie van angst. Ik vind klimmen veel lastiger dan het afdalen. Ja, maar er zijn nogal wat renners van naam die zijn verongelukt bij een afdaling. Hè? Was dat Jacques Anquetil ook niet destijds? Of? Zou ik niet weten, maar ik ben een van de dalers die meer tijd verliest met dalen dan met klimmen. Dus... Ja, dat is toch een opmerkelijke zaak. Hoe was het georganiseerd? Hoe overnachten jullie? Had je daar zelf accommodatie voor? Of, Wij sliepen in tentjes. En die nam je mee op de fiets of die nemen de begeleiders mee? De begeleiders namen die mee en die zetten hem neer. En als wij aankwamen, dan konden we gelijk een tentje in. Maar nou komt het. Het was een gesponsord, althans jullie sponsoren dus Artsen zonder Grenzen. En waar kwam het geld vandaan? Jullie hadden al van tevoren mensen geregeld die erop inschreven of? Dat hebben we op verschillende manieren opgehaald, maar het belangrijkste was eigenlijk, we hebben een charity dinner georganiseerd. Er kwamen 150 mensen. Iedereen betaalde €30 extra, daar hadden we al €4.500 te pakken. En na die tijd hadden we een veiling met allerlei leuke artikelen. En dat leverde voldoende op. Uiteindelijk hebben we bijna €24.000 kunnen ophalen. En dat in deze tijd is hartstikke mooi. €24.000 met 12... Ja, dat kun je... Ik wou bijna zeggen, dat kun je niet tegen fietsen. Maar dat hebben jullie dus wel gedaan. Dat hebben we toch wel gedaan, ja. Nou, is het een jaarlijks evenement? Ja, dit was de vijfde keer dat hij verreden is. En hebben jullie al die keren meegedaan? Nee, dit was de eerste keer. De crux is, hoe kom je aan de conditie? Doe je dat hier bij Roel? Of? Onder andere, dat is, hier hebben we wel de basis gelegd in de hele vorige winter. 2-3 keer in de week spinnen. Mountainbike in de winter, mooi in de Utrechtse bossen. En zodra het weer mooi werd van het voorjaar, hebben we heel veel buiten getraind natuurlijk. Kilometers maken. En vooral ook een beetje waar mogelijk toch de heuvels in de bergen opzoeken. En dat doe je ook in je vakantie? Of? Dat kun je wel stellen, ja. Ik heb dit jaar veel vrijheid gekregen. En we hebben veel getraind in de bergen. We hebben zelfs een trainingskampje belegd bij de Stelvio en de Mortirolo in Noord-Italië. Dus dat was heel leuk. Ja, ik had zo'n zwager, die fietste ook. Die zette zijn vrouw op de camping in Molliets in Frankrijk. En die ging zelf in de Pyreneeën fietsen. Ja, nou, dat is heel goed. Er was ook nog een of andere, noem eens wat, Col. Want iedereen heeft het over de Alpe d'Huez, maar er is nog zo'n hele bekend. Je bedoelt in de Tour for Life. Ja. We zijn over de Croix de Fer geweest. De Madeleine is een hele bekende. De Grand Ballon. Eigenlijk alles wat bekend was vanaf Italië tot aan Zuid-Limburg zijn we overheen gegaan. Ja, dus Luik, Bastenaken, Luik is helemaal geen probleem voor jullie. Nou, zo'n aardig tochtje. Dat was de ene laatste dag. Dat was 215 kilometer door de Ardennen. En dan hadden we slecht weer, dus dat was best wel een aardig pittige tochtje nog. Is het zo dat jullie kunnen, hoe is dat bij wielerwedstrijden, intekenen? Of kun je meedoen aan semi-professionele giro's of zo? Nee, semi-professioneel, dan moet je ook amateurstatus proberen te krijgen. Dat gaat niet. Maar je hebt heel veel recreatietochten. En daar... Maar wat is daar, als ik je mag onderbreken, wat is daarvoor nodig voor een amateurstatus dan? Ja, dat weet ik niet exact, maar je hebt daar een licentie voor nodig. En dan moet je aanvragen. En dan moet je toch iets sneller kunnen rijden dan wij dat doen, denk ik. Nou, toch wel. Ik vind dit in ieder geval al een hele prestatie. En ik, als ik zo bekijk, ik mag erbij aanduiden dat deze heren dus al ruim 1,5 uur, geloof ik, of niet? Ja. Hier aan het fietsen zijn. Ja, ik geef het u allemaal te doen, maar het was voor een goed doel. En ik ben ervan overtuigd dat het geld bij het goede doel terechtkomt. Heren, hartelijk dank. Mijn complimenten nogmaals. En ik zal zorgen dat er een beker komt met in ieder geval een dvd'tje met opname. Heel goed, dankjewel. En ze remmen en ze trekken sprintjes aan. Ze duiken naar beneden uit de bochten van de baan. En luidt de bel een premie in waarbij het hard moet gaan. Dan zie je alle renners plots op hun pandalen staan. 6 dagen lang is het fietsen in de rij. 6 nachten lang een helse.